Wat maakt graszaad zo bijzonder? Nou, graszaad is een heel bijzonder product, het is heel gespecialiseerd. Er wordt enorm langdurig aan gekweekt voordat je de goede geschikte rassen hebt. We maken tegenwoordig heel sterk sportveldgras. En het is ook een heel innovatief product. Zo zijn we op dit ogenblik bezig met de introductie van graszaden waarbij meststof bovenop het graszaadje zelf geplakt zit. Zodat voeding en groei in één gaan. Is dit nou ook het gras wat in Zuid-Afrika ligt? Dit is qua soorten wel hetzelfde, maar qua uitvoering is het net een beetje anders. Kijk, het ziet er, zeg maar, als je ernaar kijkt, het materiaal wat in Zuid-Afrika wordt gebruikt, ziet er eigenlijk bijna vergelijkbaar uit als je naar zaad kijkt. Ook zeg maar, de structuur van de mat is hetzelfde. Alleen in Zuid-Afrika hebben ze gekozen voor heel donkergroen gras. Wat betekent dit nou als bedrijf voor u? Ten eerste zijn we natuurlijk enorm trots dat wij in Zuid-Afrika op de velden liggen. Maar we steken gelijk door naar nieuwe grote evenementen, zoals het wereldkampioenschap voetbal in Zuid-Amerika, ook in een tropische zone. Daar hebben we gelijk weer nieuwe kennis en kunde voor om dat toernooi ook weer met raad en daad en onze producten te voorzien. Maar is dit zaad dan alleen voor voetbal? Nee hoor, niet alleen voor voetbal. We leggen het ook op golfbanen. Een ander groot evenement waar ook onze producten hebben gelegen is het Olympisch toernooi in Peking. Het is gewoon sportzaad. Het is geschikt voor alle doeleinden. Nou staan we hier op een voetbalveld. Wat hoopt u nou straks op het WK dat er gebeurt? Ten eerste dat de grasmat natuurlijk perfect in orde zal zijn. En ten tweede dat het Nederlands elftal natuurlijk heel ver komt. Hopelijk in de finale. Niks zou mooier zijn als ons Nederlands team op ons graszaad de winnaar zou worden van het toernooi.